doe eens. Ja, doe maar. Doe maar. Doe dan. Ja, doe maar. Goed zo. Goed zo. Doe maar. Hoi jongen. Hoi ouwe. Hij kwam jou even begroeten. Wat zei je? Hij kwam jou even begroeten. Hij kwam even begroet, hè? Moet hij altijd een beetje van Pies als hij mij gezien heeft. We zijn hier op de Kempenaar. En de Kempenaar is een piepklein scharrelweidevleesbedrijfje waar wij de beesten, de varkens en de kippen opfokken onder het motto zij je goed leven, wijn lekkere bout. En zij je goed leven, dat is dat je, wat je hier ziet, die varkens die moeten kunnen scharrelen. Ze krijgen van het land te vreten, ze krijgen alleen maar goed voer. Ze krijgen geen krachtvoer, wij geven ze geen verplichte obesitas. Onze varkens moeten op een natuurlijke wijze moeten ze groeien. Maar het begint nou te rooien en dan moet nog eens langzaam met hem. Ja, daarom, ze moeten ook naar binnen en naar buiten kunnen wanneer ze dat zelf willen. De grote, kijk die gaan ook naar binnen daar, die jonge biggen. En dan komt moeder er straks ook achteraan. Als jij vlees eet uit Albert Heijn, ik zeg niet dat het slecht is, maar ik zeg dit, sommige mensen die komen terug en die zeggen het lijkt niet op varkensvlees. En dat vind ik geweldig om te horen. Want dit is natuurlijk vlees wat op zo'n andere manier opgefokt is dan dat vlees van, uit de bio-industrie opgefokt is. In een kleine ruimte met breivoer wat helemaal afgemeten is, waar die wangen en dat vlees en het hele lichaam nooit gewerkt heeft, alleen maar gevreten heeft. En dan dit vlees, dat heeft karakter, dat heeft smaak en dat proef je absoluut, absoluut. Dat is die afspraak die ik met ze maak. Ze hebben niet het eeuwige leven. En ik moet je ook zeggen, ik heb daar geen moeite mee. Als ik een varken wegbreng en of als ik hem al zie en hij is geselecteerd om weg te gaan, dan denk ik, jongen, wat zie jij er al lekker uit. Maar dan ga ik ermee naar die slager. En die slager die heb ik uitgezocht omdat hij ten eerste een goede slager is. Ten tweede is hij heel rustig met die beesten. En dat vind ik ook belangrijk, geen stress. En dan op de ochtend wordt hij geslacht, dus ik breng hem een dag of 2 dagen van tevoren. En dan denk ik niet dat hij bij zichzelf denkt, oh jee, nu gaat het gebeuren en ik had nog zoveel willen doen met mijn leven en hoe moet het nou met mijn broertjes en zusjes. Ik denk dat hij het gewoon raar vindt wat er allemaal gebeurt en ja, dat geloof ik. En die slager is er heel secuur in, dus het is een seconde en het is klaar. Die varkens zijn verstandiger dan wij, geloof ik. Ja, we beginnen met... Ja. Ik ben nu even mijn zadel gegaan. Dan moet even de pen naar je stoot doen. En dan moet er voor de voorkant moet er even een iepen. En dan moet er wel weer goed komen hier. Nou, mooi. Gelukkig maar. Ja, of net dan? Ja. Dan ben je toch een beetje blij krijgen in werk nodig. En vind je dat wat leuk werk? Ik vind het mooi werk, jongen. Ja, ik ben de graad van. Ik had dat, ik was zandje in Ier. Toen had ik dat vaak geleerd. En nou, jongen, ik vond dat toen dadelijk ging je altijd pakken. En het is dat ommegapier met trekken. En ja, dat zeg ik, jongen. Ten eerste de geur al. Ik bedoel, het leer, dat had een bepaalde geur bij je. Wat zei van, jongen, dat moest eigenlijk een parm voor maken worden, zou ik maar zeggen. Maar, Ja, hè? ja, maar net dan. Ik bedoel... Ode leren of zo. ja, de toileer of zo. Dat is best net zo raar. Of, dat,
Nee, jongen, nee, maar dat is gewoon hartstikke mooi werk, jongen. Daarin een putje gelijk. En de meeste mensen gaan altijd blij, jongen. Dat is ik huur van aan denk, jongen. Dat. Ja? Ja, jongen. Ja, ze mag graag komen, jongen. Ze mag graag komen. Ik ben maar met de klantjes, hè. Ik pas ook goed op ze, ja. Ze krijgen op zijn tijd even een bakje koffie. Zo na inspanning komt ik ontspanning, hè. En dat, nee, wie mij op zijn tijd, ik ga even een pleziertje, had ik maar zeggen. Ja. A story of my own unknown. When it comes to love, roses steal the show. Shouldn't have been pretty, shouldn't have been small. Oh, jump down my 56, you can change your day. Dit is ontspanningsgedeelte. Ja, jongen, dat is mensen is dat belangrijk, hè? Maar ik ga nou. De zadels en gitaarmuziek. Ja, als dat zo samenvat, ja, dan is het, dan kom ik maar die beide dingen heel heen. Ja. En een beetje hinderrieden? Nou, ik zelf net. Nee? Nee, de wederhelft die is hier aan mij niet. Ja, maar ik had er zelf raken nog net zo vol aan mij. Ik ben schucht om mijn werkzaamheden eromheen, maar om mezelf op te staan, nee, joh. Nee. Ze ben me wat te heugen, joh. Nee. Ja, nee. De zadels vind je mooi, maar het hinderdroende, dat vind je eigenlijk maar... Ja, nou, om mezelf op te staan, dat is een hele stapel, ik het zo zeggen. Nee, voor mij dan. Nee, jongen, ik vind het... maar ik zit vol van de natuurwerkers, dat vind ik prachtig, jongen. Dat had me net interesse. Nou, concoursen, een concours staat geen saai. En dat eerste wel een soort dat is de tuin en saai, dat vind ik prachtig, jongen. Dat is mijn ding, ik. Ja. En hoe de hinders aanklaaien binnen en wist ik voorvallen, maar ja, dat is prachtig, prachtig. En dan krijg je eens even wat meezingen, die ik altijd bij mijn hokje West Haan, dat is prachtig, no? Ja. Hartstikke leuk, ja.